jongens en famkes. Ja. Hier ben ik al. Maar ja, leuke filmpjes voor je. Want... ja, het is nou... Tomketiet. Ja. Het is feest in het dorp en ik zie je goed om op een rommelmerken te verkeerpjen. Dan zocht ik een skaaltje wat Cornelia net zo volle mee broekt. Dat ken er ik wel bij. Maar mij dat wel? Tomke mandje altijd blier. Tomke meiding krulint hier. Meiding hoentje sabretaal. Harkje gauw naar dit verhaal. De rommelmerk. Het is feest. De vlaggen stiet op het toer. Het is Joert de Jitje van de koninginnen. Gaan we echt bij de koningin op bezieten, Cornelia? Nee, die veert hij Jeddy mijn orenmeesken. Maar het is bij u ook feest, ja? Als het komt muziekkorpsje te de stritten, maar de band op versierde fietsjes erachterom. Ja, dat is mooi. Het muziekkorps. Dan neem ik mijn toeter mee. Ik ken het muziekaloor komen. Hé, kom gauw maar naar de tiktomke. Ja! Het liep het prachtig. Al die verklaaide benen op versierde fietsen en skelters achter de muziek aan. Tomke blaast echt maar. De meesten lightje en klappen voor Tomke. Als het korps voorbij is, zei Romke wat sneu. Nou is het feest alweer voorbij. Nee, hè? Als gaan we naar de rommelmerk. De rommelmerk? Oh, wat is daar nou aan? Dat is toch je feest? Maar het is er wel gezellig. En er komen hele protte meesken. En al je band. Die zitten daar op een kleedje en dan verkeep je ze dingen dat ze net bij mijn boertje. Nou, kom maar. Maar je kijk, wat verkeep je, Cornelia? Als toch wel goed was, toch kwijt was, Tomke? Tomke denkt even naai. Mijn stikken een auto. En de makkelijke puzzels, die broek ik nooit meer. En, Was het aanspreven bij die boerteskotje. Maar we krijgen eerst een lekkere oranje soes. Maar slagen er met erin. Omdat het feest is. ja! Oh! Tomke eet het gebakje gauw op. Hij had zo'n zin onder de rommelmerk. Dan stapt Janne Joe de kamer in. Hoi, Tomke. Zullen we boertje? Nee, dat kan net. Wij gaan haast naar de rommelmerk. Maar je kijkt mij? Ja, dat kan me wel helpen op de verkeerpje. Dan krijg ik een hele protte zin. Dan word ik riek. Wat verkeerpen zo dan? Nou, dat maakt nog op, ziekje. Tomke draaft naar de boterskootkast. Waar watch ik net met mij? De puzzels en de stikkende auto. Die plastic bal, mijn vormkes, die broek ik nooit meer. En die oude boekjes ken ik wel voort. Ik haal je de dozen wel uit het hok. Goed, en dan zet ik hem in het karken van mijn trekker. Ik heb hem mooi naar de rommelmerk rieden. Tomke en Janne Joe truwen van alles in de dozen. De dozen is nog net zo vol. Nee, wat ken ik nog meer verkeerpje? Die aapke? Nee, daar koes ik altijd mee. Die wil ik net kwijt. Die bal. Nee, ons kunnen we net meer watje. Wat kunnen we nou nog meer bedenken? Tomke shot de kamer in de room. Dat skaaltje voor de koekjes. Die broek Cornelia haast nooit. Dat kan ze griffel missen. Hè? En dat bloemenvaasje? Ken ik wel. Oh, Cornelia, dat wil leien. Ja, heer. Cornelia houdt van oprommen. Maar hij verstopt het Cornelia haar goed wol onder het watersgoed. Het is misschien wel beter dat ze het net weet. Dan gaan ze naar het rommelmerk. Dit is een mooi plakje. Je dicht bij de dik. Je komt een hele protte meesken los. Tomke leidt het watersgoed op het kleed. Cornelia zit erbij te sjen. Dan zei ze... Je me redden je wel nou.
Ik zorg even bij de horen dingen. Ik ben er haast voor weg. Als Cornelia voort is, laat Tomke ek het orengoed op het kleed. De bern passen er zelfs nog krek bij. Er blijft al gauw een vrouw bij het kleedje staan. Ha, daar hebben we Tomke. En Romke en Janne Joe. Wat zitten je mooi. Wij verkeerpje rommel. Wat wil jouw keerpje? Nou, mat ik eens even zien. Wat haast al je te keep? Buurvrouw beschut alles is goed. Dan krijgt ze het koekjeskaaltje van het kleed. Wat een mooi skaaltje. Wat kost het dat? €2. Buurvrouw ziet het in haar beurs. Joris, Tomke, hier is €2. Tomke pakt de centen. Dank u wel. Buurvrouw duwt het skaaltje in de tas. Nou, dag, Tomke. Dag, Jannejoe. Romke. Buurvrouw giet voort. Ze neemt het skaaltje mee. Nou, haast al €2, Tomke. Leuk, hè? Maar Tomke shot net fleurig. Zal Cornelia het skaaltje net missen? Want als er een jitje is, lijkt ze er altijd lekkere koekjes op. Dat kan nou niet meer. Het muziekkorps komt voorbij. Janne Joe en Romke klappen en doensje. Tomke net. Hé, waarom dat doet het mij, Tomke? Ik ben zo bang dat Cornelia lulk op me wordt. Als ze jet dat ik haar mooi skaaltje verkocht heb. Er rolt een trien hoe Tomke zien wang. Nou kan ze er nooit meer lekkere koekjes op lezen. En misschien moet ze dan maar golen. Dat begrut het Janne Joe. Ze springt doorheen. Ze kende het oor dat Tomke verdriet had. Wacht je maar, Tomke, wacht je maar. Ja? Janne Joe speurt de rommelmerk aan. Al gauw had ze buurvrouw Stientje voen. Nou, Janne Joe. Ze loekt haar onder jas. Wat is er aan de hand? Janne Joe vertelt van Tomke. Nou, En het skaaltje. nou, dat is ik een rare boel. Dat Tomke goelen mat. Ik zal gauw naar hem ta. Poorvrouw gaat gauw naar Tomke. Hier is het skaaltje weer. Nou, net met goelen hier. En de meisje €2 die meis houden. Keep je er maar wat lekkers voor. Oh. Tomke zet het skaaltje gauw in de dozen. En het vaas kijk. Als dat er thuis komt, zet er het gauw weer in de kast. Dan verneemt Cornelia er niet van. Zo. En nou? Ja. Nou Ja. is het echt feest. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voort ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut. Ja. De lippen. De lippen. De lippen. Wat is er? Ik wacht je op het drinken. Wat doe dan weer dan? Hij moet eerst hield drukt de lippen op het wang van Klaas Jan. Ze jouwt Klaas Jan een tuutje, die kreeg er een kleurke van. Ja. Pier had een nij jaske van vrouw Hek gekregen. Ik ken nou alles 2 keer zo goed. Maar Marieke weet dat net. Want Pier moet het geheim houden. Oors
Oh, Romke. Jeddo. Pier en Marieke Sjoggerzoon. Een jongen en een famke heel gewoon. Wat je thuis op boeten door. Binnen krijgt leek als een oor. Maar toch had ze met de ja, heel speciaal. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Fratsen, elke rij, kom maar mooi. Naar de merken. Pier had een geheim. Dat vindt Marieke maar nuver. Oors vertelt er haar altijd alles, maar nou net. Nou dat er vreemd. Oors als oors. Marieke is bang dat het mooi vrouw Hek te maatje had. Dat nuvere meeske. Daar had er Westjuster, maar hij wilde er net op praten. Hé Marieke, moest jij wat ik kreeg na? Tientje? Voor waar? Van uw heid? Van de merken. Maak wat verkeep je. Of van dwaan. Gies mij? Nee. Alleen nog als me eerst een geheim vertelst. Dat ken ik net. Had die juster al zijn. Maar misschien komt er nog wel achter. Misschien op een merken wel. Oost mij eerst de meesten. Komst? Nou goed dan. Waar moet ik op letten? Dat zie ik net. Kom dan maar, ik vertel je wel. Oké. De merken is op het Grutteplein. Er is van alles te dwaan en te zien. Pier en Marieke dwalen eerst wat om. En dan gaan ze te jaren in de autoscooter. Ze hadden geruste willen, krekkersoos. En na een skofke denkt Marieke al net meer om Pier zijn vreemde geheimen. We kunnen nog wel wat oorstwaan. Ik ga nog 6 euro uur. Wat is dat even ding? De kop van Jut. Kom mij, even sjen. Kist er dan? Slaan? Tja, maar op die knop daar slaan. En dan vlucht die ijzeren beugel daar achteromheen. En als de hem een pop een tak krijgt, dan knalt het. En dan haast een prijs van. Waar moest dan mee slaan? Maar die slaai, dat ding daar. Zou niet een brutusheid om een peel mee in een groen te slaan. Wat ik daar mee slaan? Oh, dat ding ging er die stil. Aan de ene kant, Pieter, dit is niet voor hem. Maar gauw naar de draaimoenen, op zaadje. Ja, wij zullen je er even zien wat de sterkste is. Oh, dat weet ik, zei ik wel. Eén van u beiden, en Donan. Wat? Maast opletten, heide. Hey, jou met die slime, baas. Wat maast dat? Een euro. Een euro, zei er. Nou, jere. Kom maar op met dat ding. Een euro maar? Dan wil ik haast ek een keer. Is kijk, jongen. Stissel peel. Ze knieën die uit. Aan de kant, je wij, ik moet rond gaan. Kom nou, Pier. Ik wil je bij. Wacht je. Even sjen. Nou, wil je nog wat? Of mast eerst doping ha? Nou, jongen, let maar op. De eerste klap is een Alderburg. Ja. Dat komt beter. Ja, ik rek hem maar heel. Sloktikje. Jongetje, donder je op. Zet als bij die memkomst. Pier, doe nou. Nou, niet eens op bij Elten, sloppeling. Nou, hier maar die slaai. Zal ik het die voorwaan? Let op. Ja. Wat nou, sloppeling? Ik hier meeger als jij. Wat? Maar dit ding stiet net goed afstel, jongen. Hé, baas. Komt er wel eens hier nog boppeta? Je maakt je het niet om, man. Het leidt net aan het apparaat. Wat voor stem mij zitten? Oh, nou nee, Jer. Denk een beetje om die wurdenheid. Maar ik kijk een keer. Jawel. Maar ja, maar het is eigenlijk net voorbij. Je mag wel zien dat... Oh, vent. Leed dat jonkje ook een keer. Geef me een laatje. Een euro. Alsjeblieft, meneer. Zelfs maar weten, jonkje. Pier, doe dat ze idioot. Nou, monsje, mag ik dat ik even helpen om de slide te tillen? Nee? Nee, hè? Show maar naar boven. Ja. Ja! Hé? Oh, dit kan het. Het trost uit zijn kaart. Oh, dit bestaat net. Dit had ik nog nooit meemaken. Maar het is weer.
Die jongen slaat hem om boven daar. In één keer. Maar Pier, hoe koest dan niet een keer? Sst, je niet schelen. Doe haast een prijs, woon. Ziek je maar uit. Ziek je dan nog maar wat uit. Ik kan haast nog wel wat winnen. Hé? Ja, jou met dat ding nog eens. Ik let me hier verdikken, maar net iets man met je troos als natbongel. En je maar die slaai. En hoe de kant wil ik hebben een sikkem toch zo'n raam verkeerpje. Ja. Tori, hoe kan het nog? Ik vertrouw jou net, mansje. Ik toch niet. Ik al zullen met 10 euro kosten, ik krijg hem om boven daar. En als ik leuk word, dan heb ik dat hele ding fijn. Wel, wat een bijna ding. Ik snap er niet van. Hast er wat uitzocht? Nee, ik hoor die dingen net. Meneer, doe die beer maar. Jere jongen, hast hem eerlijk verzinnen. Eerlijk? Neem me jou dat eerlijk. Alsjeblieft. Hé? Jo, mij molha. Sliep er maar lekker mij vannacht. Nee. Kom Marieke. Wij gaan je wij. Oh, snot, jongen. Jou met de slaai. Dit pik ik net. Let me eerst. Oh, nee, ik. Ik zal je even wat zelf in de heide. Pier, wacht je even. Ik ken ze het net. Die in wij mooi tuk. Wij? Do is het tuk, maar hoe koest do dat? Hé, Pier, wat eerder maar die. Ik vind het leuk mee, hè? Nou, ik wel. Het begint krek leuk te worden. Kom mij, naar de shittenten. Sjen onder direct werkt. Wat? Shitten, vanzelfs. Maar wat bedoelst? Wat werkt het dan? Ja, dat kan ik net zeggen. Maar Sjen, op een merken zit het merken. Ja, op een merken zit het merken. Hoi! Ja. Blazen. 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 En ken Sim dat ik wil blazen? Ja, maar net zo heel goed. Maar ik ken wel een beetje. Blazen. Blazen, blazen, boeltje blazen. Had het drinkje van moeder en dan zoentjes blazen. Zo maken zo de mooiste boelen. Je had een beetje maar dingen. Ja! Ja! Ja. Blazen, blazen, boeltje, blazen, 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 boel. Blazen, blazen, boeltje, blazen, maar blaas net te vol. Had het rinkje vaar de moelen, samaken sto, samaken sto. Had het rinkje vaar de moelen, samaken sto. De mooiste boelen. Oh, denk erom. Ja. Nou, dit wie het alweer. Omhoorn. Hoi. Auw. Nou, hè.